Hallo kijkers van IMT, vandaag ben ik hier weer met City Skylines. Oh, ik heb even lekker weer aan het buggen. En welkom bij episode 3, ik heb je nog goed kan tellen. Ik heb geen enkel flauw idee. Nou, dat is weer een abandoned house. En ja, het is ook niet echt lekker veel warm, want het blijft een beetje hangen rond de min 5 en noem maar op. Toch wel ietsjes warmer verwacht. Ik heb waarom mijn muis aan het spacen. Ik zeg dat ze meteen best wel even hier een pipe zullen hebben. Vandaag. Dat is heel goed te halen. Maar je hebt helemaal geen water. Oh, er zit wel hard stinkje in huis. Als je niet kunt douchen. Kijken, pakken we jou zo. Doen we zo. En dan zetten we hier nog een paar huisjes neer. Mensen willen een nieuw industriegebied. Dat is Postebru. Alleen, je moet er eigenlijk wel voor op gaan betalen. Oké, okay, in ieder geval, we hebben dus nog een nieuw plaatsje. Nou ja, ik weet dat ik een burn-down heb. Ik ben eigenlijk plat gebrand. Ik heb te weinig geld. Two lane road with tram traffic. Oké. Okay. Een road with tram tracks. Wat is dit dan? Road Machine Depot. Een paar nieuwe dingen tussen. Monument, oké, okay. Ja, dat snap ik. Sauna. Die ken ik niet. Nooit eerder gezien. Crematorium wel, een begraafplaats. Hospital. Ken ik. Ja. Nieuwe tab ken ik hier dus niet. Solar plant, dus dat denk ik niet heel veel effect hebben in deze stad. Hydro plant, ja die ken ik wel. Deze is een beetje nieuw. We hebben hier wel allemaal nieuws ondertussen hoor. Hé, hey, je denkt alles weer in as neer te kunnen leggen. Je hebt vieze pyromaan dat je er bent. Even 10.000 hebben. En hier moet een nieuw gebiedje komen. Voor shops. Op zo'n manier. Echt zo mooi geordend en noem maar op. Gewoon niet eens mooi meer is. Hop, hop. Hop, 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 hop. Hop, hop. Yay, Boomtown. Ik heb nu een paar nieuwe dingen unlocked. Ik weet dat ik jou daar ook nodig heb. Oh, daar kan je niet zo bouwen. Dan bouw ik je nu al meteen even. Ik heb weer energie tekort. Ik denk dat mijn energie dan wat omhoog gooien. In min 13 graden, ja natuurlijk kost het veel energie. Maar natuurlijk iedereen wel lekker warm zit bij deze temperaturen. Ik heb je al wat aangesloten? Ja, kijk. Zo, die zat wel heel warmpjes erbij. Ik kijk er naar hoe warm. Burn it down. Ja, gooi die vlammen er maar in. Even kijken. Ik wil even kijken naar de heat pipes. Want volgens mij heb ik dat gewoon echt nodig. Boiler station. Produce heat of citizens with a good old fashioned boiler station. Water pipes so you can distribute heating or to buildings. The boiler station use oil to produce heat. Oké, daarmee kunnen we dus warm water naar mensen transporteren. Oké, dit is een heating plant, dit is precies hetzelfde. Oké, dit is dat dus ook. Een crematorium, vinden mensen altijd wel fijn om te hebben. Ze kunnen mensen dan ook rouwen. En dat vinden ze op een of andere manier dus hartstikke leuk. Zo, een dolle boel hier te worden, snap je? Rondjes draaien. Ah, slecht. Ik weet het. Bad jokes inbound. Kleine brug ondertussen hier. Misschien. Hier straks wel iets verder gaan bouwen. Een nieuwe dorp.
Zullen we deze er even bij hebben? En deze alvast. Dan kan ik deze brug maar even afbouwen. Wat voor de schepen. Echt de mooiste brug ever. Nat. Ah nee, ik kom weer energie tekort. Are you kidding me? Wat doen mensen ook met de hele energie opeten of zo? Dat is trouwens niet gezond, hè mensen? Energie opeten. Dus probeer het thuis niet na. Dat gaat absoluut niet goed. Hallo? Je hebt al energie hoor. Ik heb alleen nog net geen water. Dat hebben jullie ook al. Hé? Er is geen energie. Nou, je gaat niks lenen. Dan moet je maar eventjes in de kou zitten. Nou, even zien, 1100 erbij kan krijgen. Nou, nog ongeveer 1000, nog 900, 800. Dan kan ik een nieuwe witmolen plaatsen. Dan hebben ze weer wat meer energie tot hun beschikking. Ik heb geen water. Ik moet een plantjes water geven. De begraafplaats. Ik heb nu zo heel veel mensen op. Weinig sterfgevallen, kan positief zijn. Maar juist heel positief voor een spaarvarken te kunnen vullen. Ah kijk, dat was precies. Alles gegoten. Kijk, een beetje nieuwe industrie erbij is altijd prachtig. Vriest niet zo heel wat meer, min 9 nog. Nog lekker frisjes. Ik wil kiezen op een op- en afrit maak voor de autosnelweg, dat ik die zo, zo rond laat lopen. Kijken, highways. Hier gewoon een oprit maak. Want hier al begint. Nee, dit is al niet mogelijk, deze bocht. Dat is wel heel mooi rond. De mooiste oprit ever. Echt waar, echt de mooiste ever. Het is echt zo verspilling dit, deze manier. Meteen eens goed de weg helemaal aanleggen. Gewoon echt helemaal vlak. Nou gewoon letterlijk dit. Gewoon zo zeggen van yo, dit is het. Of hier kun je rechtstreeks die highway op. Ik heb 6300 voor nodig. En ik verdien op zich best wel heel wat per uur. 1936. Dat is al best wel heel wat. In ieder geval even de weg erop. Two lane track road. Nee, dat doen we niet. Rechtstreeks connecting. Precies zoals hoe die moet.
highway begint dus ook steeds meer bevroren te worden. Is die highway even afmaken nu? Precies zo, ja. Echt heel mooi deze kant uit. Hiernaast heb ik nog eentje hebben liggen. Echt dus heel mooi zo over rond gaat. Ik moet een stuk deze kant uit. Ik moet in ieder geval hier even een iets mooiere bocht maken. Heel mooi even zo kan. Ik heb niet genoeg geld. Er zit hier niet meer power. Weer te weinig geld voor. Dus als ik eens een keer even de game gewoon lekker op pauze zet en gewoon even iets anders gaan doen. Wat meer geld. Een uitstekend idee. Ik heb behoorlijk snel voor 6000 nodig. Dat is één ding wat 100% vaststaat. Ook niemand mag hier nog gebruik van, hè? Dat is het ergste van alles. Als zo meteen gebruik je echt nog een weg voor deze wijk. En dan wil deze weg wel meer gaan deze weg wel meer gebruiken. Dat is wat je nu ziet. Gaan mensen die hier zien opkomen die hier achter moeten zijn, die gaan dus meteen deze weg nemen en die gaan dan zo. Dat is eigenlijk mijn bedoeling, dat deze weg best wel terug gaat worden en deze. Zie je, dat is de eerste. Mensen die zo meteen helemaal zo moeten, die op het industrieterrein. Dan moet je dus een mooie afslag maken. De mensen kunnen heel mooi het industrieterrein op. En dat is uiteindelijk de bedoeling van die highway. Kom maar, nog een paar klein beetje geld. Een paar klein beetje geld. Wauw, ook heel mooi genederlandst. Mensen willen meer industrie. Het industriegebied moet je heel even wachten. Ik verlies mensen, dat is helemaal niet mooi. Mensen denken dat deze highway een beetje onzinnig wordt. Zomaar eens kunnen. Hier word ik wel heel erg onzinnig. There's not enough of money. You're kidding me. Not enough money. Ik kost al 3000. Maar ik zie dat ik ook alweer behoorlijk lang bezig ben. Dus ik ga hier weer dus moeilijk Nederlands. Hiermee ga ik ook deze aflevering afsluiten. Ik zeg in ieder geval bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doeg.